Woede. Schreeuwende aanleiding van de aanslagen op de tram in Utrecht. Hoe Immen, al tik in de waai, een bom van haat in het omjaagt. Een trein, winkel of tram instapt en boetenzinnen maar een kop vol nacht, diep in hemzelf verdwaald, hemzelf in woede en geweld een uitwaai denkt. En met alle loeken van de ziele dicht een kamer vol kogels leeg zit. Hoe op een mondtijd Immen hemzelf manifest maakt. Radicaal gek, heel het raderwerk van een staat stil uit, als wie het hegermachtswerk. Wilst er altijd ergens Immen is, die zonder smar gehannen, simpelweg onschuldig, toch misdaad en straf, waarreizigt op de zijn tram. Hoe midden in het woud van het geweld alle klokken bevriezen, een punt in de hemel slaan, zat in elk een tel van schrik verstinnen, langer net meer wit, hokkerpaad te nemen. Hokkerpaad te nemen, als haat rondom de oele vlecht maakt, maar bij zijn nije wadder.